Jochen van het zienke denk ik aan, nadat ik bij die ben. Begin juni waard de videoclip van Lieve Smit uit Burgum opnaam. Ze is een van de winnaars van Song 2021. Een songfestival voor Frieske jongeren van 12 tot 18 jaar. Lieve vertelt hoe het voor haar wie. Ik vond het superleuk, een hele ervaring. Hier zou je iets nog nooit jaren natuurlijk, maar ik vond het superleuk. De clip is opname door studenten van het ROC Friese Poort. In meewerking met de meesten van Song en Lieve zelf. Ik mocht zelf bedenken hoe mijn clip in elkaar moest. Dus het script is wel voor mij maken, maar ik ga wel eens maar echt zijn wat ik wil en wat ik net wil. Het wordt een beetje een videoclip, maar vooral dat het om liefde draait. Ja. Met een jongen en mij en figuranten en het is in de squallen. Dus een beetje een geacteerde videoclip. Mijn hond gaat omheen, ga ik weer in een sjoeg, in een droge ster. De vlinders die ik viel, liet ik pas vrij, in mijn eigen mer. Het versje heet I Mijn Dream en is een Frieske vertaling van het nummer One Day van Tate McRae. Het haak gekozen omdat ik vond het sowieso een heel mooi versje. En ik dacht van nou, ik wil mezelf wel begeleiden op de piano. En dat was eigenlijk het enige versje wat ik toen koer. Dus toen heb ik dat versje gekozen. Troch corona is Lieve begonnen met keyboard spelen. Ze is maar een beetje uit verveling. Hebben we een keyboard gekocht en toen ben ik een beetje aan het spelen gegaan. En ja, zo is dit gebeurd. Ik vind het heel leuk om mezelf te begeleiden. Ik ben geen akkoorden maar ik doe gewoon van YouTube en gewoon simpel. Maar ik wil zeker verder gaan met de muziek inderdaad. Lieve zucht dus wel toekomst in de muziek. Kunnen we haar misschien straks zien bij The Voice Kids? Nee, dat denk ik net. Nee, dat had ik nog net echt van uitgedacht en dat vind ik toch iets te grut. En nee, ik wil eerst gewoon even voor mezelf zongen en in Friesland vind ik nou eerst wel prima. Ik zucht al wel hoe het gaat, dus ik ga net echt een plan. Het is gewoon, we zullen hoe erin en het zou leuk wezen als het wat wordt.